Als partner bij Combel maak je gebruik van ons resellerplatform. Alle commerciële informatie over ons resellerplatform kan je op combel.com terugvinden onder het tabblad Reseller. Wij gaan alvast even in op wat het net technisch betekent. Hiervoor gaan we naar ons controlepaneel op my.combel.com. Als partner heb je accounts en service packs. De accounts zijn de effectieve bestellingen die de klanten bij jou geplaatst hebben. De service packs zijn de formules die jij commercieel wil aanbieden. Het zijn dus formules, oplossingen die jij zelf bedacht hebt, die jij zelf commercieel wil aanbieden, waar je zelf een prijs op geplakt hebt. We gaan even dieper in op deze service packs. Binnen de service packs kan je kiezen voor webhosting, managed WordPress of dedicated webhosting. We hebben alvast een Combel Small en een Combel Medium aangemaakt op de standaard webhosting. Wij maken alvast nog even een extra formule aan, zodat je die ook kan aanbieden. Je kiest voor Linux of voor Windows en vervolgens kies je tussen Reseller Pro of Ultimate. Beide formules verschillen qua performantie en qua resources. Wij kiezen nu even voor de Reseller Pro. Zoals toegelicht maken we even een Combel Large aan. Je kiest hierbij de benodigde webruimte. Je kan kiezen voor PHP, AW-stats, autopatching, autogit en eventuele backups die je wil gaan raadplegen. Je kan ervoor kiezen om ook CMS-installaties te laten doorvoeren op een geautomatiseerde manier. En vervolgens geef je aan hoeveel mailboxen en hoeveel databases je wenst te beheren. Je geeft aan hoeveel en welke grootte. Je vinkt de backups bij de databases aan en bij de mailboxen advanced scanning. Dit is onze geavanceerde antivirus anti-spam. Je voegt caching-opties toe aan jouw pakket en je hebt een formule aangemaakt. Zoals je kan zien, hebben we nu een small, medium en large. Wij maken alvast nog eentje aan op de managed WordPress en eentje op de dedicated webhosting, die eigenlijk op dezelfde manier verloopt. Je kiest het gewenste platform. Voeg de caching-opties toe en klik op Service Pack toevoegen. Ziezo, ons aanbod als partner is klaar. Nu kunnen we aan de slag.